Brug dicht, spoor dicht. Het is niet makkelijk om de stad van Middelburg in te komen. En dat terwijl veel mensen nog om Sinterklaas cadeautjes moeten. Netjes gezegd, beroerde timing. En niet netjes gezegd, gewoon enorm vervelend. En verder in deze uitzending. Dieven van antiekzaak in beeld. En verdriet om sluiting manege. Goedenavond. De Schroebrug in Middelburg wordt onder handen genomen, dus die is dicht. Ondernemers zijn daar niet blij mee, want mensen komen moeilijk de stad in. Om de verkeerschaos compleet te maken rijden er ook geen treinen. Verslaggevers Bart en Justin trokken naar een in tweeën gesplitst Middelburg. De perronkap van het station in Middelburg wordt verwijderd. En dat is onderdeel van een renovatie die jaren gaat duren. En deze stap betekent wel dat er tussen Goes en Vlissingen geen treinen rijden tot en met zondag. En dat is overigens niet de enige verkeershinder in Middelburg. En dus ook de Schroebrug is dicht vanwege werkzaamheden aan de Schroeweg. Het asfalt moet worden vervangen om het veiliger te maken en het geluid van de auto's te verminderen. En ook deze werkzaamheden zijn niet klaar voor Sinterklaas. Ze duren tot en met zaterdagnacht. Ja, het is gewoon vervelend omdat dit een brug is waar je eigenlijk het beste gewoon naar de andere kant van Middelburg kunt toekomen. Wat vindt u ervan dat het juist in de Sinterklaasweek is? Ja, netjes gezegd, beroerde timing. En niet netjes gezegd, gewoon enorm vervelend. Maar dit is echt de periode wat het verschil maakt voor veel ondernemers in Middelburg om het jaar echt goed af te kunnen sluiten. En dan kan je dit soort dingen er echt niet bij gebruiken. Maar mensen moeten nog steeds hun cadeautjes kopen voor Sinterklaas. Doen ze dat dan niet meer in Middelburg? Mensen zijn gemaksdieren, dus als je hier stuk rijdt en je denkt ik weet niet precies welke kant ik op moet en de omleidingsroute is echt een eind omrijden, dan zijn er ook mensen die denken dan koop ik wel wat anders of dan bestel ik wel thuis wat. Of, ja, dat verschil waar je onderscheidt als Middelburg, als stad om echt naar de winkel te gaan, ja, dat ga je nu dus mislopen omdat mensen er gewoon heel moeilijk kunnen komen. En heeft u eigenlijk uw Sinterklaas cadeautjes al gekocht? Ik ken natuurlijk wel, want ik wist dat de brug dicht was, dus ik ben op tijd begonnen. Terug naar het station in Middelburg, waar dus geen treinen rijden. Alleen, daar was niet iedereen van op de hoogte. Ik heb er geen bericht over gehad, of ik heb hem niet gezien. Maar ik heb er niks over gehoord, dus ik kwam om naar Vlissingen te gaan en nu moet ik de bus pakken. Dus. En als dan tot overmaat van ramp de omleidingen ook slecht staan aangegeven, ja, dat helpt ook niet echt, hè, geloof ik. Nee, het is allemaal een beetje onduidelijk, ja. Maar ja. Het is ook net midden in de week dat ze eraan beginnen, dat ze niet op het weekend konden beginnen. Dat vond ik wel een beetje jammer. Maar ja, daar krijg je dan wel een nieuw perron voor terug. Dat werd ook wel tijd eigenlijk. Ja, de voorkanten zaten altijd al vast met van die krikbandjes, dus ik heb het er wel voor over te laat. Ook op het station van Vlissingen wordt gewerkt. En daar gaat het om nieuwe verlichting en een waterleiding. Kortom, de brug is dicht tot en met zaterdag en tot en met zondag geen treinen tussen Goes en Vlissingen. De politie heeft beelden van de daders van een inbraak in een antiekzaak in Zierikzee naar buiten gebracht. In september stalen zij voor tienduizenden euro's aan sieraden en zilverservies. De twee mannen forceerden een raam om binnen te komen. Omdat vooral één van de twee inbrekers op de beelden goed te herkennen is, laat de politie ze zien met de vraag of iemand ze herkent. Onder veel publieke belangstelling is vandaag een zitting geweest in de zaak van een voormalig docent van het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee. Hij wordt verdacht van verkrachting van een 14-jarige leerling. De verdachte was zelf niet aanwezig in de rechtszaal. Het onderzoek loopt nog. Bekend werd gemaakt dat er tijdens het onderzoek foto's van de verdachte zijn gevonden met een ander meisje en dat hij geslachtsgemeenschap met haar heeft gehad. De gemeente Goes gaat rotondes duidelijker maken en meer hetzelfde. De bewegwijzering wordt ook verbeterd. Er gebeuren veel ongelukken op de rotondes in de stad. En wat opvalt zijn voorrangsongelukken tussen fietsers en auto's. Vandaar deze maatregelen. Deze maand moet de gemeenteraad erover beslissen. Dit staat los van het cameraonderzoek dat plaatsvond op de rotonde bij het Poelplein. Dat is onderdeel van een landelijk onderzoek. Op de rotonde hingen 2 weken lang camera's die alles filmden. Aan de hand van die beelden komen aanbevelingen om de verkeersveiligheid te verbeteren. En die worden in het voorjaar verwacht. Manege Pardoes in Vlissingen gaat definitief dicht.
Gehandicaptenorganisatie Serenlo gaat de zorg drastisch veranderen en daar past de manege niet bij. Tot grote teleurstelling van de cliënten, van wie sommigen er al bijna 30 jaar komen. Ja, Tracy is gewoon helemaal van streek af. Dus, ze is niet meer haarzelf meer. Ze heeft pijn op de borst en het blijkt allemaal stress te wezen. En dat heeft ze eigenlijk nog nooit gehad. En die stress komt grotendeels door de sluiting van Manege Pardoes in Vlissingen. Zorgorganisatie Serenlo gaat de zorg veranderen en in dat nieuwe plan is er geen plek voor de manege. De sluiting is een paar maanden geleden aangekondigd, maar wanneer het doek echt valt is nog onduidelijk. En dat zorgt voor veel onrust. Wij weten totaal nog niks. We zijn overal een beetje aan het zoeken voor een dagbesteding die paarden heeft. Maar ja, die bestaan gewoon niet. Het moet iets met beesten zijn, want Tracy is gewoon gek op paarden. Voor mij betekent dat ik een nieuwe plek moet zoeken natuurlijk. Mijn paard is pensionklant hier, dus dat betekent dat hij hier woont en dat hij wordt verzorgd door de cliënten en dat hij mee kan lopen in de lessen. Ik zal een andere plek moeten zoeken natuurlijk, maar wanneer dat is, dat weten we nog helemaal niet. De sluiting van Pardoes ligt erg gevoelig. Zo mochten we van Serenlo niet filmen hier op locatie. De organisatie geeft aan dat ze het niet leuk vinden om Pardoes te sluiten, maar dat ze niet anders kunnen om in de toekomst nog goede zorg te kunnen bieden. Wij hebben wel een bewuste keuze gemaakt, dus de keuze om de kinderboerderij dus wel met dierenactiviteiten te doen. Dat houden wij overeind en dat willen we ook nog verder doorontwikkelen. Het hebben van een commerciële functie van een manege, waar ook heel veel wet en regelgeving achter zit, is iets wat niet in onze kernactiviteiten zit. Wij zijn verantwoordelijk voor het leveren van goede zorg, gekoppeld aan goede activiteiten. En als je dat wat verder in de toekomst kijkt, dan is het heel erg ingewikkeld om een manegefunctie overeind te houden. Pardoes moet ruimte maken voor andere dagbestedingen, zoals voor deze houtbewerking. Een nieuwe weg die de zorgorganisatie is ingeslagen om wonen en dagbesteding te combineren. We hebben bewust gekozen als Serenlo om meer te centreren. Dus op sommige plekken te concentreren de woningen. Dat doen we ook voor dagbesteding. Waarom doen we dat? Wij denken dat we daarmee een breder aanbod kunnen neerzetten voor onze cliënten. Maar ook voor medewerkers, dat ze niet zo alleen zijn op één locatie, maar elkaar kunnen vervangen, elkaar kunnen helpen, ondersteunen. En dat maakt het ook voor het totaal ook gewoon efficiënter. Pardoes probeerde met onder andere een petitie en aandacht bij de gemeente het besluit nog om te keren. Maar dat mocht niet baten. Het voelt voor ons ook wel heel erg als ingewikkeld dat Serenlo naar ons gevoel eigenlijk geen, of in ieder geval naar mijn gevoel, eigenlijk geen onderzoek heeft gedaan naar de impact van hun besluit. Er zijn heel veel gebruikers die er straks gewoon helemaal niet meer terecht kunnen. Bijvoorbeeld ruiters met een zware beperking, die kunnen gewoon helemaal niet meer paardrijden. De dichtstbijzijnde manege is op Schouwen-Duiveland, gespecialiseerde manege. Ja, dat is natuurlijk niet haalbaar voor de meeste mensen. En de dagbestedingen die hier komen, dat heeft niks te maken met dieren. Zelfs de kinderboerderij interesseert haar niet zoveel. Het is puur paarden, paarden, paarden. Dat is haar leven. Ja, sport dan. Shirin van Anrooy is weer terug in het veldrijden na een afwezigheid van bijna 2 jaar. Ze lag er zo lang uit door een beknelde liesslagader waaraan ze geopereerd moest worden. Nu is ze weer fit en dat komt goed uit, want over 2 maanden is het WK veldrijden in onze eigen provincie in Hulst. Voor Shirin van Anrooy, die vrijdag nog aanwezig was bij een wielercafé in Hulst, voelt het heerlijk om weer pijnvrij te zijn en de kracht te voelen in beide benen. Maar hoewel ze in maart al wel weer kon fietsen, bleef ze lang twijfelen of ze wel helemaal hersteld was. Ik denk dat ik het hele jaar wel heb gedaan. Misschien wel tot en met WK Gravel en dat ik het daar voor het eerst echt durf te geloven dat het wel echt goed is nu. En nu moet ik gewoon proberen het echt uit mijn hoofd te zetten en gewoon vertrouwen te hebben dat het allemaal goed is. Bij dat WK Gravel pakte ze in oktober bijna de titel. Ze reed solo op kop, maar werd 100 meter voor de finish nog bijgehaald, nota bene door landgenotes. Na haar 6e plek was ze ontroostbaar. Natuurlijk eindigde het anders dan dat ik had gehoopt. Alleen ja, ik was er heel erg goed en ik probeer gewoon dat positieve mee te nemen. Hoe lang heb je er nog mee gezeten? Redelijk lang. Ik denk dat dat ook wel normaal is. Alleen ja, uiteindelijk, weet je, dat is ook topsport. Ik was goed op die dag. Ik denk dat ik alles juist had gedaan. Wat er achter me gebeurt heb ik helaas geen invloed op. Maar ja, uiteindelijk goede gevoel meenemen en proberen ergens anders voor een WK-titel te strijden. Dat is misschien wel bij het WK veldrijden in Hulst, waar vrijdag op werd vooruitgekeken. Met tal van prominenten die wel in een goede rentree van Anrooy geloven.
Er is een jaartje bijgekomen, bij anderen is ook een jaartje bijgekomen. Bij de ene kan dat positief zijn, bij de andere kan dat negatief zijn. En wat Shirin betreft hebben we de echte Shirin nog niet gezien bij de profs, vrouwen. Omdat ze met die problemen die er geweest zijn van de voorbije jaren, hebben we de echte nog niet gezien. En misschien gaat dat hier wel in Hulst gebeuren. Stel dat je hier gewoon podium rijdt en mensen willen dan graag natuurlijk die wereldtitel. Maar podium is ook al mooi. Ja, helemaal. Ja, ik denk wel dat ze er terug bovenop is en hopelijk kan ze nog wel een aantal mooie dingen laten zien. En denk je ook dat ze weer richting die top 3 kan, richting die echte wereldtop? Ja, dat denk ik wel. Zeker en vast, daar twijfel ik zelfs niet aan. Als die blessure helemaal in orde is, ja, dan ben ik er wel van overtuigd dat dat lukt. Misschien niet voor direct, maar dat gaat tegen het WK wel een heel stuk beter zijn. Dus. Precies, bij het WK dan is dat allemaal vergeten. Ja, komt helemaal goed voor haar. Ze reed al goed in Tabor en Flamanville, maar moet zich nog wel voor Hulst kwalificeren. Maar ik denk als ik mijn niveau goed terughaal en weer vanaf vooraan mee kan starten, dat het goed moet komen. Maar ja, uiteindelijk is dat denk ik doel 1 en dan verder kijken. Vanmorgen waren er opklaringen, een mooie zonsopkomst. In de middag raakte het bewolkt met af en toe wat lichte regen en een koude zuidoostenwind. Morgen is het droog, met vooral in de middag af en toe zon. Het wordt een graad of 7. In het weekend is het warmer, maar dan is het ook regenachtig. Ja, en aangezien we wel een beetje in Sinterklaasferen zitten, zie de maan schijnt door de bomen, is vandaag wel heel bijzonder. Er is namelijk een supermaan. Eigenlijk een supermaan, want volgens onze weerman is het de meest extreme volle maan tot 2042. Je kunt hem kort na zonsondergang al zien. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond en een mooie supermaan gewenst. Dag!